Kook 2 eieren, ongeveer 14 minuten. Versnippen 3 shallotten. Snijd 3 teentjes knoflook fijn. Snijd 1 Surinaamse rode peper door de helft. Verwijder de zaadlijst en snijd in fijne stukjes. Doe 2 eetlepels arachideolie in de wok. En een klontje bakboter. Op hoog vuur. Bak handjevol gesnipperde shallot op middenvuur. Stampvers. Daarna bak mee de helft van de rode peper. Mix alles. Bak 4 eieren met een beetje zout. Snijd de gebakken ei in 1/2 centimeter reepjes. Snijd 1 centimeter stukje verse laos fijn. Doe 5 eetlepels arachideolie in de wok op hoog vuur. Bak 2 shallotten totdat deze glazig wordt. Op stand 6. Bak mee de 1/2 rode peper en de 1 cm laos. Na een minuut de knoflook. Na een minuut 1 theelepel terrassi. Zet vuur op stand 3 tot de laatste ingrediënt, de bos-uiringetjes. En 2 theelepels sambal oelek. Mix alles. 2 blokjes kipbouillon afbrokkelen en meebakken. Meng 250 gram gekookt rijst. Rijst 1 dag van tevoren koken. Mix alles. Voeg toe 3 handjes vol nasi groenten. En 2 handjes vol tauge. En de reepjes ei. Doe wat scheuten ketchup mayonaise over de nasi strooien. Handje vol selderij, grof gesneden. Verwijder de wortels van 3 stengels bosuien. Snijd de 3 bosuienstengels in ringetjes. Voeg bosuien toe en mix alles. Waarom peter je je neus?
Dit is toch een peterschool? Doe 2 eetlepels arachideolie in de kookpan op hoog vuur. Bak de voorgebakken gemarineerde kipreepjes mooi bruin in 10 minuten. Een theelepel zwarte peperkorrels fijn malen in de vijzel. Strooi de zwarte peper over de kipfilet. Het Nederlandse personeel van het crematorium zit in de ziektewet. Ze hebben alweer een burn-out. Meng de gemarineerde kip door de nasi. Een vrouw in vliegles in een helikopter. Waarvoor zijn die wikkel hierboven? Voor de ventilatie. Dat geloof ik niet. Ik zal ze zo eens stilzetten. Moet je zien hoe snel je het benauwd krijgt.